In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Vrijdag, laatste dag van de week. We hebben veel nieuws voor u, dus laten we direct beginnen. Curaçao heeft een nieuwe vertegenwoordiger van Nederland hier op Curaçao en dat is de heer Edson Hato. Het is voor het eerst dat iemand van Curaçao de vertegenwoordiger wordt van Nederland op het eiland. Dus in die zin is het een belangrijk moment en dat is vanochtend in Nederland door de Rijksministerraad bevestigd. In een gesprek met staatssecretaris Alexandra van Huffelen, die sprak met de Caribische pers vanochtend, werd de benoeming bevestigd. En daarmee is Edson Hato, 53 jaar, de nieuwe vertegenwoordiger die op 7 september van start gaat. Hij heeft ruime ervaring bij het aansturen van veranderprocessen en leiderschapsontwikkeling. Eerder werkte hij onder meer voor ABN AMRO, ING Groep en Carlsberg Groep. Staatssecretaris van Huffelen is heel blij met de benoeming. Aan het eind van de uitzending spreken we wat langer met Van Huffelen hierover. Realistisch reddingsplan voor Enya. Het gaat veel over de staatssecretaris, maar het zijn ook belangrijke onderwerpen. Er wordt namelijk momenteel nog met Curaçao gesproken over een realistisch reddingsplan voor Enya. De verzekeraar is in heel zwaar weer gekomen en als er niks gebeurt, krijgen een groot deel van de mensen die een pensioen hebben afgesloten bij Enya dat pensioen niet. Dus daarom moet er een reddingsplan komen en dat is gekoppeld aan de herfinanciering van de coronaleningen. Zo heeft de staatssecretaris vandaag gezegd in een persconferentie met de Caribische pers. Zoals gezegd zullen we later in deze uitzending wat uitgebreider hierin opgaan. Zij heeft er in ieder geval alle vertrouwen in dat Curaçao en Sint Maarten een plan op tafel kunnen leggen waar Nederland mee akkoord gaat. En dan zal er ook een nieuwe lening vanuit Nederland komen om te zorgen dat iedereen zijn of haar pensioen gewoon krijgt. Nog 8 miljoen te goed van verkoop UTS. Dat heeft de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, gisteren gezegd in het parlement. De overheid is naar de rechtbank gestapt omdat ze nog 8 miljoen menen te goed te hebben van de koper van UTS. En met dat geld zou dat geïnvesteerd moeten worden in het mangrovenpark, aldus de minister. Het is nog niet zeker wanneer het geld naar de overheid komt. Lagere kosten, water en stroom werden eerder deze week opgeschrikt met het bericht dat benzine 13 cent meer per liter gaat kosten. Ook diesel zal duurder worden. Vandaag meldt de Extra dat in ieder geval water en stroom gemiddeld genomen 4 cent lager uitkomt in de nieuwe maand. Dat is dus een beetje goed nieuws. Het probleem ligt bij SVB. Nou, er is een hele discussie ontstaan. Onder meer op sociale media en met huisarts Pajos Koop, een voormalig parlementariër voor de man. Hij vindt, en velen met hem, dat de botica's iets moeten terugdoen aan de bevolking van Curaçao, omdat de medicijnen steeds duurder worden. Ze zouden hun 1 gulden receptregel moeten inleveren. Nou, Shaheen El Hagen namens de apothekers laat vandaag in de Extra weten dat wat hem betreft de apothekers niks te verwijten valt. SVB heeft een beleid dat slecht is voor de bevolking. SVB heeft een beleid waardoor de bevolking meer moet betalen. En dat kan niet afgescheept worden aan de apothekers. Zo legt El Hagen vandaag in de krant uit. Dus als er iemand iets moet uitleggen, dan is het SVB en niet de apothekers. Walter Hansen, nieuwe commandant. Curaçao heeft een nieuwe commandant en zijn naam is Walter Hansen. Hij is de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied. In deze functie is hij ook directeur van het Kustwacht Caribisch gebied en Commander Task Force 4.4. Commandeur Hansen nam het stokje over van brigadegeneraal der mariniers Frank Boots. Om wat cijfers te noemen, want de afgelopen 3 jaar waren hectische tijden. En toen de brigadegeneraal der mariniers Frank Boots de leiding had, heeft in 2022 een record aantal aan drugs opgeleverd. Namelijk 35.000 kilo drugs, dat werd nog even genoemd tijdens de overhandiging van het commandeurschap aan Walter Hansen. Corendon komt met Only Adult. Het is een nieuwe stap voor Nederlandse luchtvaartmaatschappijen, maar op de vluchten van Corendon, van Amsterdam naar Curaçao, die beginnen in september, kunnen mensen
only adult plaats kopen. Dat is het voorste gedeelte van de vliegtuig. Dat wordt afgeschermd en er zijn geen kinderen welkom. Het kost iets meer. Voor een gewone stoel €45 per vlucht. Maar op die manier kunnen mensen die zonder kinderen reizen wat rustiger reizen. Zakenmensen kunnen rustig werken. En ouders die met kinderen reizen hoeven zich niet zo zorgen te maken over de gevolgen van hun kinderen als ze druk zijn of schreeuwen. Het zorgt voor meer rust in het ziekenhuis. In het vliegtuig, zo zegt Correnden. Sorry voor de verspreking. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer aandacht voor staatssecretaris Van Huffelen. Essa aqui da família Coopera. Biba junto de nang barrio na Corsou. Tinha tata e mama trado e yunang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos ku nos ta hasi na Corsou de nos vida diario. Nang sa o censo ta 100% anónimo. E, nang sa o censo 23, não tapahaya informação personal, mapahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ajuda instância na Corsou, hanya bom data com qual não portuma decisão informar. Pensei, nos turco tabiba aqui, seja legal ou não, tabay cooperar. CBS ta informar abot tocante censo 23. E família aqui, ta cooperar. Abot também? Panosa comnosta. Het was een hele reeks aan onderwerpen die er met de staatssecretaris besproken zijn. De eerste, en voor haar een hele belangrijke, is dat Curaçao na vele maanden weer een vertegenwoordiger heeft. En in dit geval gaat het om Edson Hato. Hij is geboren op Curaçao en dat was ook een belangrijk aspect, al dus de staatssecretaris. Leuk detail ook is dat hij neef van de huidige minister van Justitie is, Shalton Hato. En die kon alleen maar aangeven dat hij blij is voor deze functie voor zijn neef. Laten we even kijken wat de staatssecretaris hierover zegt. Edson Hato, de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten wordt. Dat hij gaat starten per 7 september aanstaande. En dat het een kandidaat is die wij hebben gekozen omdat hij niet alleen maar hele ruime ervaring heeft in leiderschapsontwikkeling, veranderprocessen en vooral ook zorgen dat er gewerkt wordt aan het versterken van cultuur van organisaties, maar zeker ook omdat we hopen dat deze kandidaat, die geboren en getogen is op Curaçao, een hele mooie link zou kunnen leggen tussen het Caribisch gebied en Nederland. Wat natuurlijk een van de belangrijkste taken ook is van de vertegenwoordiger van Nederland. En we zijn vooral ook blij dat nadat het wel enige tijd heeft geduurd, we gelukkig niet alleen maar iemand hebben gevonden waar wij heel erg blij mee zijn, maar vooral ook dat die post weer definitief is ingevuld. Op dit moment is het, zoals jullie waarschijnlijk weten, Saskia de Reuver die de positie tijdelijk invult. Maar vanaf 7 september dus een nieuwe vertegenwoordiger. Dan gaat het over de COVID-leningen. Dat is een onderwerp, een hot onderwerp, omdat op 10 oktober het afloopt, of in ieder geval in oktober lopen de leningen af. Dan moeten die geherfinancierd worden. Dat is nog niet klaar. Er wordt overlegd met Curaçao, Aruba, Sint Maarten. Met Sint Maarten loopt het voorspoedig. Maar nog voor geen enkel land is er een akkoord over de herfinanciering getekend. Het tweede punt wat we besproken hebben in de ministerraad is dat wij ruimte willen geven voor de herfinanciering van de COVID-leningen voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Zoals jullie weten hebben we tijdens de COVID naast een heleboel humanitaire hulp en ook hulp op het gebied van allerlei soorten van producten en diensten die geleverd zijn. Hand- en spandiensten vanuit de medische sector, niet alleen ook dat, maar ook daadwerkelijk het zorgen dat er medische hulp was voor de landen, hebben we ook geld geleend om daarmee die hele lastige periode van COVID, extra lastige periode denk ik voor de landen, gegeven de afhankelijkheid van toerisme, om die ook door te kunnen maken. Die leningen die lopen af op 10 oktober aanstaande. En we hebben natuurlijk al eerder aangegeven dat wij die leningen graag willen herfinancieren. Dat we herfinanciering daarvoor willen aanbieden, omdat geen van de landen in ons perspectief in staat is om die leningen ook in 1 keer terug te betalen. En we zijn erover in gesprek geweest in de afgelopen tijd. Hebben ook al eerder aangegeven welke condities daarvoor gelden. We zijn ver gevorderd in het geval van Sint Maarten. We hebben
de eerste niet onbelangrijke stappen gemaakt in het maken van een akkoord over de ENIA-problematiek, die vooral geldt voor Sint Maarten en Curaçao. En we hebben ook gesprekken gevoerd natuurlijk met Aruba over de Rijkswet, financieel toezicht, die wij van belang achten om afgerond te hebben, of beter gezegd gerealiseerd te hebben, voordat we ook daadwerkelijk kunnen overgaan tot herfinanciering voor een gunstig rentepercentage. Dit fine-tune, er moet de komende weken nog worden gefine-tuned, zo heet dat in goed Nederlands tegenwoordig. Er moet nog aan worden gewerkt, maar de staatssecretaris heeft alle vertrouwen in dat er een akkoord komt. Dan de zorgen over de ENIA-problematiek. Ik noemde het al eerder in de uitzending. Dat moet een oplossing voor worden gevonden, want als ENIA zonder steun blijft, kan dat zeer vervelende gevolgen hebben voor de mensen die een pensioen bij ENIA hebben. Zo legde de staatssecretaris uit. Nou, een van de redenen waarom wij het zo belangrijk vonden, en overigens ook de regeringen van Curaçao en Sint Maarten, dat er een oplossing komt voor deze problematiek, heeft natuurlijk alles te maken met het feit dat de dreigende financiële tekorten bij deze organisatie ertoe konden leiden, of kunnen leiden, beter gezegd zullen leiden, als er niet ingegrepen wordt, tot het feit dat mensen dan gewoon hun pensioen niet uitbetaald kunnen krijgen. Ja. Getallen zijn die rondgingen, was dat er maar zo'n 10% dan van de pensioenen konden worden uitbetaald. En dat is natuurlijk, ja, van zo'n bedrag kunnen de meeste mensen dan ook niet rondkomen. Dus wij wilden heel graag dat er een oplossing zou komen. Datzelfde geldt voor de regeringen van Sint Maarten en Curaçao. Overigens is het helder dat het aantal pensioengerechtigden dat aangesloten is bij ENIA op Curaçao veel groter is dan op Sint Maarten. Maar desalniettemin, beide landen zijn erbij betrokken. We hebben inmiddels een hoofdlijnenakkoord gemaakt dat nog bestuurlijk moet worden afgestemd. Maar daar zijn veel partijen bij betrokken. Over de details kan ik op dit moment niet nog iets vertellen. Maar we zijn wel een eind gekomen om te zorgen inderdaad dat er zo'n oplossing komt. En voor de oplossing is het ook nodig dat er dan aanvullend wordt geleend van Nederland door zowel Curaçao als Sint Maarten. En ook daarvoor vragen wij aan het parlement in Nederland om daar de ruimte voor te bieden om dat te doen. Waarna wij aan haar vroegen of ze hoopt dat er een akkoord komt. Dat hoop ik natuurlijk, hè. Daar kan ik natuurlijk nooit op vooruit lopen. Maar dat hoop ik inderdaad wel, want het is ontzettend belangrijk dat dit wordt opgelost. Met name natuurlijk voor die mensen die een pensioen hebben bij ENIA. Om ook dat pensioen gewoon volledig uitgekeerd te kunnen krijgen. Maar zeker ook natuurlijk voor de landen, want anders zouden Curaçao en Sint Maarten dat zelf moeten gaan betalen. En zonder een lening van onze kant zou dat betekenen dat zij nog weer zwaarder financieel weerkomen. En daarmee is even aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik wens u een heel prettig weekend. Maandag zijn we er weer met meer nieuws en ik hoop u dan ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.